is een mevrouw, die heeft nieuwe stempelboekjes te koop. Te koop, precies. Te koop. Te koop, ja. Nou, we zijn hier vandaag op 18 juni bij de wandelvierdaagse en de fietsvierdaagse van Oosterwolde. Ik heb gehoord dat jullie het allemaal tegelijk doen, klopt dat? Ja, niet helemaal tegelijk. We doen 2 avonden fietsen en 2 avonden wandelen. Oosterwolde is niet zo groot, dus als je dus 4 avonden wilt wandelen, dan moet je zo vaak hetzelfde paadje lopen. Vandaar dat we voor deze constructie gekozen hebben, zodat ze toch veel verschillende dingen zien in en rond Oosterwolde. En hoeveel jaar doen jullie dit al? Dit is nog maar de 2e keer. Dus we zijn vorig jaar gestart en toen is het heel goed, heeft het heel goed gelopen. En zeker voor herhaling vatbaar. Vandaar dat dus nu vanavond de start van de 2e avond vierdaagse van Oosterwolde is. En hoeveel deelnemers hebben jullie? Vorig jaar hadden we in totaal rond de 1100 deelnemers. Hoeveel we van het jaar hebben, dat weten we nog niet precies. Opgave van schoolkinderen met begeleiding, die zitten al ruim op 160 en er kwamen er nog meer bij. En dan de individuele opgaven, die komen vanavond gewoon binnen, kunnen inschrijven, betalen en starten. En waar beginnen jullie vanavond mee? We fietsen vanavond. We doen vanavond 2 fietstochten, een korte voor de kleinere of de mensen die iets minder goed kunnen fietsen. Of met dit warme weer zeggen van we gaan toch niet die lange route doen. En de korte route die is 14, 15 kilometer en de lange route die is ruim 25. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie die meehelpen aan dit evenement? Aan verkeersregelaars hebben we de 14. Daarnaast hebben we dus elke schoolklas heeft een moeder van een van de leerlingen die dus direct de leiding daar heeft, ook in overleg met ons. Daarna zitten we dus in de commissie, het Oranje Comité, zitten we met 8 man in. En in de avondvierdaagse commissie zitten er nog 3 anderen bij in, zodat we bij elkaar 11 van 8 groepen, dus 19 en 14, dus 29 zit je, nou 33 nog een paar erbij, toch rond de 35 personen. En buiten de combinatie van het fietsen en wandelen, zijn er nog speciale dingen aan deze vierdaagse? Nee, verder niet. Ja goed, ze krijgen allemaal onderweg, vooral met dit weer krijgen ze dus wat drinken en wat fruit. Dus proberen ze goed te verzorgen. En voor de rest, ja, we maken er gewoon wat gezelligs van. En het is niet een wedstrijd, het is helemaal niks verder. Gewoon een gezellige avonden om samen door te komen en sportief bezig te wezen. Hartelijk dank en heel veel plezier. We doen ons best en ik hoop dat de deelnemers hele mooie avonden hebben.